Alles heb ik teruggevonden, bekoorlijk verwaarloosd als het vroeger was. Het groene pad begroeid met spichtig gras, de zonnebloemen die toen lager stonden. Het stille van den hof en het grijsblonde, van zon laat glanzend door beslagen glas. Achter in de tuin begon de ondiepe plas, waar we elkaar 's avonds onder takken vonden. Alles, niet het lief, half landelijk, half mondain wankele bekoorlijkheid, die zich verliest in Engeland. Ik geloof als gouvernante. Ik stopte een pijp en peinsde en zei enfin, maar zweeg toen ik haar kamer vond, triest als een zomaar gelaten chapelle ardente. Dit is mijn 4e cd en de eerste 2 had ik gewijd aan Engelstalige gedichten voornamelijk. En die gingen dan over natuur, het waren natuurgedichten van zeg maar 100 jaar terug. En toen wilde ik iets anders, toen heb ik gekozen voor de Eerste Wereldoorlog, gedicht uit de Eerste Wereldoorlog. En ik wilde, juist omdat ik op de eerste cd had ik 2 nummers staan die ook Nederlandstalig waren. En ik denk, nou eigenlijk zou ik daar ook iets meer mee moeten. En toen was de keuze voor Slauerhoff niet zo moeilijk, want die heb ik al vanaf dat ik 18 ben, heb ik een bundel van hem thuis liggen. En ja, Slauerhoff is iemand die ook gewoon, naar mijn idee, modern blijft vanwege zijn problematiek, zijn somberheid, zijn twijfel aan alles. Zijn obsessie met doodgaan en de zee, dat gaat nooit weg. Dus dat leek me mooi om daar een project naar te wijden. Ging het jou om die ene bundel die je al had? Of ben je echt in zijn werk gedoken en heb je vervolgens een keuze gemaakt? Hoe heb je het aangepakt? Nou, het was verzameld werk. Dus al zijn gedichten in 1 bundel. Dus in die zin kon ik dat makkelijk kiezen. Maar weet je, ik kan alleen maar liedjes schrijven als ik er een affiniteit mee heb. Met de tekst. Dus ik heb wel degelijk ook gezocht. Waarvan ik het gevoel had dat dat bij mij paste. En waar ik ook iets mee kon. Zeg maar. Dus daar heb ik wel degelijk natuurlijk goed naar gekeken. Ja. Kun je eens wat vertellen over Slauerhoff? Hij leeft natuurlijk al heel lang niet meer. Ja. Wat voor rol had hij als dichter in Nederland? Nou, gek genoeg, ik denk dat Slauerhoff had natuurlijk wel... die kende uiteraard wel mensen in die omgeving, maar hij hoorde niet echt bij de 80ers. Het was niet echt bij een kliek. Hij was, nou ja, als je praat over een eenling, hij was echt een eenling. En hij was de titel van de cd zegt al, een gedoemde zwerver. Hij voelde zich nergens thuis. Hij had een zwakke gezondheid, zijn longen waren slecht. En hij is heel veel naar Indonesië en China die kant op gegaan als scheepsarts. En ook in zijn relaties kon hij het niet echt goed vinden. Hij heeft, daar schrijft hij ook uitgebreid over de verloren gegane relaties, bij wijze van spreken. En hij is ook jong gestorven. Hij is volgens mij ook rond 1935 of zoiets overleden. En volgens mij was hij ook maar 40 of iets dergelijks. Dus hij is ook echt aan een ziekte overleden, zeg maar. Aan een longziekte, dacht ik, zeg ik aan mijn hoofd. Heeft hij genoeg erkenning gekregen? Want je bent niet de eerste die zijn gedichten gebruikt voor muziek. Ja. Dus met andere woorden, wat groter, een breder podium dan bijvoorbeeld alleen de poëziewereld. Ja. Maar is die waardering pas later gekomen? Had hij die toen al, zelfs als een Einzelganger? Hoe is dat? Ja, wat kun je daarover vertellen? Ja, ik vind het moeilijk om... persoonlijk weet ik niet zo goed hoe die destijds is ontvangen als dichter. Wat ik wel weet is dat is in ieder geval zeker mijn gevoel, dat hij nog steeds een van de best gelezen dichters is zeker van die mensen die 100 jaar geleden groot waren. En juist, dus ik denk dat er alleen maar meer wordt. Dus dat zijn reputatie eigenlijk intact gaat blijven. In tegenstelling tot iemand als Willem Kloos of Marsman, dat soort mensen die ook heel groot waren in hun tijd. En natuurlijk ontzettend bekend. Maar ik denk dat die meer naar de achtergrond gaan ten opzichte van personen als Slauerhoff. Omdat Slauerhoff blijft nogmaals aanspreken, denk ik. Hoe heb je het muzikaal aangepakt? Ik bedoel, Slauerhoff schreef, maar deze nummers moest je zelf schrijven. Ja, zoals normaal gesproken het geval is ik wil per se een tekst intact houden. Ik verander daar geen woord aan. Vind ik ook noodzakelijk, want anders denk ik van, dan moet ik zelf iets schrijven. Maar vaak dan zie ik een tekst en dan voel ik waar het heen wil, zeg maar, met akkoorden of zo. Dan, als je een droevige tekst hebt,
dan moet daar ook een droevig akkoord bij wijze van spreken bij. En dan vaak gaat het dan daarna vanzelf. Als ik... mensen die creatief zijn, die herkennen dat vast. Als je met een half uur bij wijze van spreken nog niks hebt, dan kun je er beter mee stoppen, als het ware. Hè? Dus er moet iets op gang komen. Dat moet gaan vloeien, als het ware. Ja. Heb je zelf geschreven, de nummers, de akkoorden, de melodietjes? Want je hebt de plaat niet alleen opgenomen. Nee, dat klopt. Meestal gaat het zo. Ik schrijf inderdaad alles zelf. De melodieën, ook de akkoorden die bij horen. En ik oefen elke week met Sebas Posma. Dat is de toetsenist bij hem thuis. En dan gooi ik weer wat nummers naar hem toe en zeg van... Goh, Sebas, wat denk jij? Wat zou je hierbij kunnen doen aan begeleiding? En dan komen we er vaak op een arrangement. En dan zeg ik, dan zeg ik, dit moet je doen. Hou vast, want dat is dan prachtig wat hij dan doet. En dat is een hele mooie samenwerking. En vandaar ook dat zijn naam ook op de voorkant staat. Omdat hij zo'n belangrijke rol speelt in het arrangeren van die nummers, ja. Volgens mij 2, maar misschien meer. Wordt ook de fluit gebruikt. Ja. Met andere woorden, je hebt het niet alleen beperkt tot toetsen en gitaar. Nee. Collega van school Erik Wessels die speelt ook basgitaar op veel nummers. En daarnaast Erik de Jong die de opnamen heeft gedaan. Die heeft een mobiele studio en die komt dan bij Sebas langs en dan neemt hij op. En die heeft bij 2 nummers ook... wederom fluit gespeeld. En net als bij de vorige cd's heeft hij dat ook een paar keer gedaan. En met een heel mooi... Ja, ik vind het prachtig hoe hij dat doet. Het is een professionele muzikant, folkmuzikant. En dus daar ben ik altijd heel blij mee met zijn bijdrage ook. Ja. Zo'n keuze, dient hij zichzelf aan? Je bent bezig met opnemen. Ja, ik mis nog iets. Gaat dat zo? Vaak van tevoren dan, Sebas en ik, die overleggen dan. En dan heb ik soms het gevoel dat ik... Sommige nummers vragen om een kale aanpak, als het ware. Er staan een paar nummers op deze cd waarbij Sebas toetsen speelt, piano speelt en ik alleen maar zing. En die ook dat desolate moeten hebben, vind ik. En sommige nummers, zoals De Oude Zeeman, we zitten bij wijze van spreken toetsen in een basgitaar, maar ook fluit. Sommige nummers vragen om iets meer aanpak. En sommige nummers vragen om wat terughoudende insteek. En dat is een gevoel dat je hebt van hoe aangekleed moet dit zijn, als het ware. En ik heb al zoals zeker bij De Oude Zeeman, had ik het gevoel van, hier moet echt een fluitsolo in. En hoewel Erik de Jong daar zelf eerst dacht van, is het wel nodig, hè? Want de synthesizer is toch al goed. Ik zeg, doe toch maar, want volgens mij wordt het daar mooier van. En dat is ook wel gelukt, vind ik persoonlijk, ja. Hoe was het om jezelf terug te luisteren in het Nederlands? Dat is dus wel wennen. In het begin, juist omdat ik de afgelopen jaren eigenlijk alleen maar in het Engels heb gezongen. En wat jij net zelf ook zei, mijn zuidelijk accent komt nu wat meer door in het Nederlands. En dat is wel wennen, voor mij persoonlijk ook. Maar ik ben ondertussen ook wel weer gewend. Dus ik ben er ook wel happy mee met hoe het is gegaan uiteindelijk. Maar moest je er zelf ook een beetje toe zetten? Van, doe nou, durf het, ga het gewoon doen? Ja, het was wel even een switch. Dat ik dacht van ik ga deze kant eens een keer op en kijken hoe dat gaat. En dat was wel wennen, maar ik vind het was wel goed om te doen, denk ik. Juist, tenslotte ben ik natuurlijk Nederlander. En het is ook een beetje raar dat je dan daar niks meer doet, hè, als het ware. Ja. Zou het kunnen, creatief zien, Slauerhoff vertalen naar het Engels? Ja, dat zou kunnen. Of is het een hele Nederlandse poëet? Nee, dat denk ik niet. Zoals bekend is... er zijn ook mensen natuurlijk die ook in het Portugees natuurlijk Slauw hebben gezongen. Dus ik denk dat... Kijk, je moet heel goed letten op de sfeer van die nummers. Dat je denkt, het is wel 100 jaar geleden geschreven. Dus je moet wel kijken naar van welke woorden gebruik ik dan. Maar ik denk juist vanwege zijn thematiek dat die goed vertaalbaar is. Ja, dat zeker. Ja. 14 nummers. Waren ze dit ook of heb je nog een stapel te liggen? Ik heb er nog een stapel liggen. En dat is ook mooi. Het creatieve proces vind ik superbelangrijk dat het doorgaat. Je vreest altijd dat je niks meer kunt schrijven. Hè? Dat er niks meer nieuws uitkomt. Maar het mooie is dat het gelukkig toch altijd wel weer
terugkomt. En voor mij is dat een belangrijke uitlaatklep voor mezelf, dat hele creatieve proces. Dus ik heb inderdaad nog wel een stuk of 10 liggen, dus in die zin kan ik weer vooruit. Ja. En ook trouwens van mensen als Marsman en heb ik een paar. En ook Paul van Ostaaien heb ik nu een aantal nummers gedaan. Dat ook superleuk trouwens, want destijds, toen ik nog op middelbare school zat, werd dat een beetje gezien als, nou ja, dat experimentele en een woord hier en een woord daar. Maar ik moet zeggen, ik kan hem nu terugkijken toch wel meer waarderen dan toen de mening was over Paul van Ostaaien. Dus dat is ook wel leuk om dan ook weer je horizon te verbreden als het ware. Ja. Het is wat een gemeente vraag, maar ik doe toch. Wat brengt jou ertoe om hier een cd van op te nemen? Want het is een heel project. Je moet mensen inschakelen, je moet de cd, dus heel veel moeite, tijd gaat erin zitten. Ik denk ook nog wel veel geld. Ja. Wat drijft je daarin? Nou ja, het belangrijkste vind ik het tot uiting, het tot leven brengen van teksten die misschien niet meer zo gelezen worden of iets dergelijks. Kijk, en ik wil mijn rol uiteraard daar is te heel klein, want dit is voor een klein publiek wat ik doe. Het is luistermuziek en je moet echt aandacht besteden aan de tekst. Maar ik vind het wel mooi om juist die teksten tot leven te brengen. En het is een drive die ik heb, waar ik kan het. Gelukkig heb ik een baan en ik kan het betalen, dus het is een dure hobby. Maar ik vind het toch mooi om te doen. En als ik er mensen blij mee kan maken, dan vind ik dat al een beloning op zichzelf. In de oude koningstuin wandelen wij, droef en vermoeid. Alle beelden werden puin, alle rozen uitgeroeid. En de vijver, stil en grijs, ligt als langzaam toegevroren. Ingestort is het paleis en de sleutels zijn verloren. Het paviljoen waar de beminden zich voor het felle licht verscholen, ligt met gesloten poort en blinden als een lijkenhuis. Wij doden langs de half verwiste paden, rusten op een stenen bank, voelen ons door het verleden dat ons beschermen kon verraden, zoeken bij elkander vrede, liefkozen tegen wil en dank.